Het is een wat trieste ogenblik. Een hal vol met goed van een eer florerend bouwbedrijf. Maar het faillissement van Koster leidt al het goed uitstald in het oude Philipsgebouw in Drachten. Klaar om vuil te worden. En dat lukt voor zelfs allerhande keerpjesjagers. Zowel hobbyisten als ZZP'ers en andere bouwbedrijven. Zit er nog iets van jou tussen? Ja, dat weet je nooit, hè? Nee. Dat ligt eraan. Ja, privé of zakelijk? Nee, privé en zakelijk, allebei een beetje. Oké. En zie je jou iets bepaalds? Of, Nee, we kijken gewoon rond. Ik bedoel, en dan kijken we wat er zo wat bij is. Ik zie eigenlijk wat machine van in de werkplaats. Wat vlakbanken en dat soort spul. Oké, want je gaat zelf een... Wat voor bedrijf? Ik ben zelf ZZP'er. En we kennen wel machines erbij broeken. Ik geloof ervan uit dat ze nog net zo duur zijn. En ook zo is het ons kavenmaat best een vrij prijzig. Dat is de bedoeling eigenlijk, om meer even te zien. Aan de zaterdag hebben we meer dan 1000 mensen en dat is wel bijzonder. En het kost natuurlijk ook de nodige publiciteit gaan natuurlijk. Maar het is meer dan gebruikelijk, ja. Ik duw het er in het flink terug. Het Frieske veilingbedrijf Profiling had het er smoordruk mee. Alle weken doen ze wel ergens in Nederland een veiling. Het werk komt nog heel dichter bij huis. Wat we heel duidelijk zien, voor jou de lijn, hier de eerste faillissementen in de omgeving Den Bosch. Langzaam het omheugang, de tweede lijn hier heel erg druk in Arnhem, nu nog trouwens. En nu de laatste jaren hier is het echt heel erg druk geworden in Friesland. Ongekend. Wat ik een heel prettige partijen in de markt, curatoren en banken, en die ik wel van, hey, wat we op dit moment meemaken, dat gaan we er net jij mee maken. Is dit nou de manier om in deze economisch moeilijke tijd om wat ongoedkeerd materiaal te komen? Of? Ja, dat weet ik niet, hè. Je weet niet wat mensen voor over heeft, hè. Dus ja, dat is altijd afwachten, maar ik hoop het wel. De veiling van het goed verrent via internet. De kunnen rond 8 uur van de jong binnen worden.